Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Ja, welkom en van eerst weer een nieuwe West-Vlaamse vlog. Ben je nu tussenkomen zijn? Eerst en vooral, ga ik hier, zeg ik. Ja, bol en tomatensaus eten, en toen ben ik een beetje plots naar de dag zie. De lampen versteken, de schakelstok doorverhangen en het belangrijkste, mijn sargebussen installeren. Maar vind ik dat heel zet, nee. Maar eerst een hapje. Ook een rood nummers, hè. Ik ga gewoon wat drinken daarbij, voilà. En ik zie er hun op pezen, oh nee, die drinkt dan ik heb vanillemelk bij zijn bol en tomatensaus. Nee, hier zijn. Het is Miranda, dat is een soort limonadeke. Ik vind het enorm lekker. Maar ja, kijk, ik heb er juist mee gekut hier voor dat filmpje, ik kan het rond doen, ik kan toch heel gedoucht zijn. Enfin, dan kan die allemaal in orde, hè. Tot ze bitte gasten. Wat ik eerst start, nee, ben ik goed te kussen, want moet ik hier gasten. Dan is hier eigenlijk, niet te doen, hè. Heel zoveel en ik heb er 100 kilometer mee gereden. Oh ja, kijk, ik had juist de pech tot de ferme vlagen gerend. En ik moest de deur met mijn brommer gezegd, verdikken, hè. Nu ja, enfin, kijk, de deur gereden. Oh ja, een beetje veel. Ik ga een kussen nemen voordat we eraf verbouwen. Oh ja, dat is ook zo eerste uit de rit zit, dat mij eigenlijk square blinkt, hè. Ik kan ook achteraf kussen en nu zie je alles erop steken. Maar dat niet doen, maar dan eerst kussen. Voilà, we gaan eraan beginnen. Kijk hier dat gebruiken. En toch, een spulje van Maguire's, Ultimate, Waterless. Wash en wax, dat is eigenlijk wat ik gebruik zonder water, je fiets dat hun hebt en je kust dat. Ja, we gebruiken dat eigenlijk voor nood te kussen. Ja, een pro-press, en wel meer binnen zetten dat het weer blinkt. En je is niet te daar veel, toen gebruiken we dat. Dus kan je ook gebruiken voor mijn dags. En dat is het verder makkelijk in het pezen, kijk. Maar ik heb gezien hoe goed dat werkt, uit mijn dags. Uit mijn auto werkt dat alles enorm goed. Man, en daar hangt nog weer voor mijn tand. Voilà zeg, kijk, jij is al een beetje gekust, hè. Je blinkt toch een beetje meer. En mijn dozen van motorkit staat er ook al bij. Ik ga, met dat al redelijk klaar is, het avond nu, ga ik gewoon beginnen met het wat kleins. Ik ga eerst beginnen met een Vitesse ding te veranderen, want ja, voor de sargebussen, de onderste petel moet eruit. Ik denk dat dat een redelijk groot werk gaat zijn. En ik moet ook maken dat ik te laat in mijn bed zetten van eerst. En anders doe ik dat ook morgen niet. Ik ga zien hoe dat verseert, misschien doe ik het vanavond nog, misschien morgen. Ga het allemaal zien. Sowieso eerst dat stek voor die Vitesse ding, toen mijn lampje en toen mijn sargebussen. Dat uit, voilà zeg. Hoor, Maurice vreest ook waarom. Maurice! Oh, ik ook weer een room. Ga het wel zien allemaal, dat komt er allemaal in dat filmpje, maar ja. Weet je er niet hoeveel dit dat ik ga... Ja, man. Ik kan aan mijn deur gaan doen ook, of ja, de rest van het filmpje zit erom. Kijk hier, zit de lawaai maar is hier. Mauriske? Ja, je wil de vreest ook op de YouTube, hè. Zeg maar, hallo. Moest je kunnen, ik pakken dat we niet naar je werken aan dags, hè Maurice? Werken aan dags, hè, vent? Dat is zo'n tour in eerst. Ja, de sleutels aangeven, nee. Ja. Je zou het ook moeten in een aalman doen, zelf. Ja, maar ja. Iedereen die meegaat heeft een dags moet een aalman, nee. Ook maar eens. Ja. Kijk hier, zeg, kijk wel in mijn aan. Dat stekje, hé. Kijk, je ziet wel dat is een dubbelstek en dat moet eraan komen. Een enkel. We gaan ermee beginnen en we gaan eerst ook weer een assistent hier zijn, Lobas. Het is dat te doen. Ja, voor de camera. Ja. Voor de camera. Ja, de camera, ik ken dat zo nog niet ooit. Hier, Lobas. Hop. Moet ik in gasten. Hopla. Ja, ik heb een slapje. Oh, man. Het is hier wel corona, hè. Ja, Maurice, ja, man. Het is hier wel corona, hè. Waar is je een mondmasker? Wat vindt dat? Ja, je nog moet je een mondmasker aan. Hopla, hij is weg, zeg. Geen corona. Hé? Geen corona. Bus heb ze al, zeg. Oh, ik heb het al gezien, kijk, dat zal nog niet lang duren voordat ik kan te verwisselen. Hopla, het is er al af. Kijk, nu zo moet het erin, hè. Als ik chance heb, als ik mijn hangsteken zet, die in eerste. En anders, ja, kan ik het niet versmitten, nee. Moet ik trappelen. Een trappelbrommer, zeggen ze uit tegen. Man. Ja, ik ga nu dat andere tekstje erop steken, nee. Amai, dagswerken, dat is nog schoon warm, hè. Hier, zeg, met een boy of, Ola. Alleen met een boy gasten, niet meer, het is hier geen zomer meer, het is eigenlijk wel een zomer, maar weet je wat ik bedoel, hè? Voilà, zeg, en een t-shirt gaat er ook net beter aan pezen, kijk. Maar ja, ik er al aan, moet ik kijken. Het is toch wel veel schoender, zoals een enkel tekstje, maar ik vind dat echt veel schoender. Dat doet je, ik pees van, oei, dat doe ik zo kort, hè? Weet wat ik al zei in mijn vorige filmpje? Dat is identiek hetzelfde qua lengte van dat, dus dat mag zeker geen probleem zijn.
En het is een winkel, het is ook aan het soort, het is eigenlijk veel properder. Ik ben er content van. En het hangt eraan, en ja, het was een kleine 10 minuten eerst. Nu gaan we beginnen aan de voorluid. Weet wel, die witte lampen, ik heb daarvoor een luchtje gekocht, dat blauw licht zou zijn. Ik zou dat heel enorm schoon vinden. Ik heb wel al gehoord dat je er eigenlijk niet veel mee ziet, als het donker is. Maar ja, het staat straatlicht genoeg eerst, ja, weet ik het. Ik vind het roze schoon dat er zo blauw licht zou zijn. Ik vind dat enorm machtig. Kijk. Moet je nu kijken, ik zit hier nu met die lucht in mijn hand. Ja, nu het lampje versteken en weer in elkaar steken. En toen ik er een hangsteken voor te kijken hoe dat er effectief wil uitzien, dat blauw licht. Ben ik even benieuwd. Voilà, zaken. Zie je er eens voor? Maar je dan spel hier testen, nee? Maar hier een hangsteken, hupla. De sleutel aan me draaien eerst van eerst. Op de kickstarter ook. Ja, het is hier wel met één hand te doen. Maar ik kijk hoe dat maar afstoom, nee? Hupla, in één keer. Oei, dat is nog een beetje chic, kijk hier als. Man. En ik weet niet of je dat kan zien. Dat is vreemd een beetje straf. Wacht, ik kan het hier weer afleggen. Dat is vreemd een beetje straf in je drogen. Nee, hey, maar ik vind dat wel chic. Het is niet meer heel wit. Het is wel nog niet echt 100% blauw. Enfin, die hele skin zit er zo'n bro in. Het is nu wel eerst ook nog redelijk veel lucht van in de omgevingen. Maar dat we zelfs een keer buiten zijn als het donker is. En we gaan dat toen een keer testen. We zien dat hier heel zijn. Maar dat ik dat hier nu zie, tegen de garagepoorten. Ik voel dat enorm schoon. Ik heb nog niet op mijn chargebus vanaf installeren of niet. Maar ik weet wel dat voor die chargebus te installeren de onderste pijl ervan onder moet. Dus dat kan ik ook proberen. Ik heb hier ook even gekeken. Daar is een veer lossen en hier zit een kopille. Hier zit. Dan ja, een kopilletje lossen voor eerst en dat tot schoon uitschuiven en doen. Pijl dat ook proberen. En het zit ook een sensor aan een pijl, hoe dat je nu staat. Want in een pijl, het zit er een brouw van een sensor blijkbaar. Op het moment dat je een pijl uitzet, sla je de motor af. Inderdaad loopt er een kabeltje naartoe. Ik ga moeten kijken of dat ik kan bedriegen dat een zoals heet Olsan Pace dat in een pakkel ingeklapt zit. Want ik vind dat wel makkelijk als het zo staat dat je hem kan laten draaien dat het met chipwarm die voordat je vertrekt. Want anders moet je er eigenlijk hebben. Dat zou enorm makkelijk zijn, moest je een pakkel staan en draaien. Nu doe ik dat, heb je een rechte pakkel van eens, maar ja, met dat neder van onder gaat dat niet wel lukken. Ja, maar natuurlijk moet je goed bekijken hoe dat sensortje juist werkt, of dat nodig is of of dat een kliksysteemtje is. Enfin, we gaan dat allemaal vinden. En anders, ja, je moet er maar in de reacties eronder zetten, hoe dat marcheert. Ah ja, maar als je niet acht hebt en van de video niet gevonden hebt, zet het hieronder in de reacties hoe dat spel marcheert. Allee, ja, alvast bedankt eerst, ja. En chance dat ik een nieuwe chargebus bestelde, want kijk wat dat erop zit. Dat is ja, een hoog voor veen te trekken, want ben je niet dat het anders zou lukken voor die veen los te krijgen. Ik zou moeten het wel anders fabriceren van eens. Het zou wel lukken, maar het is wel makkelijker met een veer trekken, ja. Hier de veen dan in een pijl lossen, poef. Toen pees ik die kapillen lossen, kan het tot de kunnen schuiven en toen gaat hij de pijl ervan onder volgen, pees ik. Hoop ik. Ik ben gaan vissen en ik heb 2 veren. Ik zei het ook, zat hier nu, het zit hier 2 veren in elkaar. Voor de echte dakscanners zal dat misschien zien van, wat de hot verzet nee hier nu. Tuurlijk zijn dat 2 veren in elkaar, dat is normaal. Sorry gasten, daar kan ik er ook niet van. Ik zie alleen dat in de pijl nu gewoon los hangt, kijk. Dus dat wil zeggen, als ik dat nu meer zie, dat ja, 9 op de 10 de vonk van onder mijn dak zou springen. Nee, het is ook een speciaal zijn gasten. Ja, het is dus welke pees dat die kapillen lossen en ja, kijk, staat er een spellendeuren, dat eruit en kijk nog in mijn hand. Kijk, als zie je dat er nu zit, zonder in onderste pijl. Ja, nu hier zit mijn vriend eraf. Ik ga hier even kijken hoeveel werk er ongeveer gaan in. Want ja, ik heb die dagsmorgen weer van mijn werk mee te gaan. Daar zat nu die bussen eraf halen en ik zei, godverdikke, ik kan niet nog dit, ik ga hier gaan slapen. Ja, toen moet ik morgen zonder bus erin en ik weet niet dat dat goed gaat aan. Oh, dat gaat misschien wel lukken, nee, maar ik weet dat er een beetje enorm veel lawaai gemaakt. Voilà, ik heb beslist van de andere kant te beginnen. Ik heb die lamp zonder 300 gehaald, die vinden hier al lost. Het is nog juist hier deel lossen. En die chargebus is er toen af en toen de andere installeren. Hallo met de chargebus van DAX. Voilà, de kicksassen, kijk hier hebben aan. Als we zien een DAX eruit zit zonder chargebussen. Het zou ook een bloed zijn, hè. En hier kijk. En dat ook moet mijn nieuwe chargebussen toen komen, hè. Dan kom ik slijdelgereed, hè. Slijdelgereed. Maar dat hier kan arrangeren, hè. Voilà, dat is hier een nieuwe chargebus, ja. Dat zal ook nooit meer gebruikt worden, zeer. Hopla, mijn bussen zangt er heel erg wel aan. Ik moet hier kijken, gasten. Hopla. Ja, het laatste stek moet er nog aan hangen. En moet je dat dan nog vasthangen met een beugel en dan wat die zuigen. Oh, ik kan nog een klein beetje werk. Maar ja, dat is wel ook een gedachte van ik. Ja, je kruidt nog van onder. Hier heb ik wel zo'n onderliggende uitlaat.
patat, toen een beetje moe, toen een ander stek er heb. Nou, in orde zijn. En zo stek dat er eerst net moet. Maar voordat we mee gaan beginnen, kijk, dat we het hier hebben. Voordat we mee gaan beginnen, het is al laat in de avond met mijn kullen weer in mijn klappen. Gaan we hier de lelijke decibelkiller eruit halen. Dan is hier eigenlijk maar één vieze lossen. Dat is een Torx en een Umbraco. Ik heb dat hier al vast bij me liggen gehad en ik heb dat weer weggedaan. Maar hier zeer arrangeren. Hoe rapper dat spel eruit is, hoe beter. Wauw. Kijk, ja, sorry aan de gebeurd. Ik hier snel eens vroeg moet aanzetten. Maar ja, kijk. Maar dat hier kijk, zo. Ja, ik ga moeten twee aan het dat is niet zo makkelijk dat ik een pees had het. Uur zeg. Drut. En wat je er nu kan zien, is dat ook wel veel seconden gehad. Ik weet niet of je een goed film of niet, maar in elk geval dat is nu een buzzer dat een buzzer zo moet zijn. Voilà, zeg. Maar dat die nog hangen, ik kan wel zien dat er maar veertjes zijn dat er aan elkaar moet hangen. We gaan hier een keer installeren. Voilà, zeg. Dan hangt er nu provisoir aan. We gaan hier nog een ding verbouwen. Met een kickstarter ook moeten veranderen. Dat moet een korter toetje zijn. Dat moet een korter toetje zijn van een kickstarter, want anders één bok met een kickstarter heb. Dus moet men elektronisch starten. Wat verdikke moet ik erop? Veel beter, ja, kijk dat licht. Hey, het licht is ook al zo lichtjes blauw, dat is dik in orde. Hey, en mijn startsbus, dat is chic. Haha, daar zijn we content van, hey. Gisteravond was het al redelijk laat dat die bus het eraan ik zei, voor de gebeuren een beetje te respecteren. Nee, ik ga dat spel niet meer in hang steken en ik ga testen en doen voor de film. Ik heb eens eventjes in hang gestoken, maar ik zei voor de gebeuren slaat niet allemaal. Maar dan morgen wel een keer filmen. En kijk, dat is nu in een dags, let hoe dat die nu staat. Kijk. Schoon, met die Sarisbussen. Ja, let wat je kan zien, hebben we hier een klein fabricatiedingetje zelf moeten doen. Anders moeten we skimmen aan die onderste ding daar. En we mogen daar ook niet aan beginnen. Het lukt al zo. Van iedereen kruilt dat wel meer omhoog, maar ik vind eigenlijk schoon dat dat niet zo omhoog kruilt. Het is wat anders. Ah ja, en hier mijn pijltje staat er nu ook op. Kijk. Hey, zie je er wel jassen? Maar we zitten nog met een probleem. Ja, hier is de auto aan passeren. Ze. Man. Kijk, zie je er wel? Mijn kickstarter is weg. Dat arm met mijn kickstarter. Als ik mijn kickstarter naar beneden doe, bot ik hier gewoon bot uit mijn bus. Dus ga ik moeten een ander bestellen. Ja. Ik heb er wat gedaan voor niet te vergissen. En één keer hier uit de nucht, kwak, en een pet in mijn bus uiteen. Maar dan niet aan beginnen. Je kunt ook elektronisch starten. Dat trekt wel niet te veel, maar enfin, we doen dat nu wel zo. En ja, het is eigenlijk wel heel cool wat je vindt. Ik ben er echt van onder de indruk. En het volgende filmpje zal je zeker weten ook zien. Ja, dat nieuwe stek voor een nieuwe kickstarter. Wie weet bestel ik wel nog een paar nieuwe dingen. Ja, we gaan een keer angststeken en een toertje gaan jassen. Hopla. Hoe noemen ze dat het? Een cold start hier ze. Dat is hem. Chic, hè? Ik ga toch even een filmpje maken op die warme gedraaid is, hè? Dat zou ook de moeite zijn bezig. Een heel goed orde, als die is goed warm gereden. Dat is nog wat, hè? Chique dinges. Hé, voilà. Ja, zo zijn we ook weer tussen. Ja, voilà, zeg ik. Mijn machine staat hier. Ik heb ook gezien dat dat hier zo een beetje verkleurd van de warmte. Ik vind dat machtig schoon. Ja, de volgende updates ga je dus zeker zien en de volgende filmpjes. Ik ga het ook een keer arrangeren dat er een twee kan filmen. Bij staat zo een keer aan het streamen, bij staat een keer aanzet en al. Dat er allemaal een keer goed wordt en doet. Stefan, bedankt ons alweer voor het kijken. Ja, zet nog een keer in de reacties wat ik er nog kan aan veranderen. Ik kan er niets beloven dat het gaat doen of niet doen. We zien dat allemaal nog wel. Ja, delen, we kunnen nogal liken, subscriben. Nou, je weet er beter wat je er moet doen dan ik. Tot de laatste keer. En ben je nog vergeten te zijn, gasten? Ja, ga ook kijken naar mijn Instagram, want het komt nog veel chique foto's op. Oh, ik ga niet zeggen al die foto's met mijn uitzicht erop chic zijn, maar er gaan ook foto's op komen van mijn dakje, een van mijn Ford Fiesta. Oh, kijk. Komt er eigenlijk ook een beetje van ons op. Instagram reëel is dat ook bezig. Ik ben er ook een beetje mee bezig. Heel oké, en je dat ook volgen. Allee, salut, en nu is het echt. Tot de laatste keer.